In de Margaretha-polder bij Terneuzen is vanmiddag een koereiger vrijgelaten. Deze zeldzame vogel was bij de mikken hersteld omdat hij ernstig was verzwakt. Er is een witte reiger, de kleinste soort. Kleiner dan de gewone grijze reiger, de helft daarvan ongeveer. Hij komt oorspronkelijk uit Afrika. Hij komt steeds een klein beetje meer noordelijker. En in de Margaretha-polder zijn er dit weekend nog andere gezien. Dus vandaar dat we de keuze gemaakt hebben om hem daar los te laten. Dan kan hij misschien een soortgenoot vinden. Even later werd ook een velduil vrijgelaten. Ook deze was verzwakt. De velduil staat op de rode lijst, wat betekent dat de soort met uitsterven wordt bedreigd. Hij werd vrijgelaten bij het verdronken land van Saaftingen. Omdat er hier meerdere velduilen gezien zijn en deze locatie ook erg geschikt is voor dat soort uilen, omdat ze ook overdag jagen.